Dames en heren passagiers, welkom aan boord van vlucht ARCD 210762 met bestemming Amsterdam Schiphol. U wordt beleefd gevraagd uw stoelriemen om te doen en bij het aangaan van de niet-rokenlichten te stoppen met roken. ISAC wenst u een prettige vlucht. Namens uw gezagvoerder, cabin crew, doors may close. Manual. Squala, boy, Masa a captain, brother, free no man. Now why the man that can fire the free, boy, brother, man, fire the. Hey! Ik liep altijd in de stad Amsterdam, ik zag heel veel mensen op de dam. Ik vroeg wat ze deed, ze zei toen ik zeg om nou, we kunnen naar de aardjes toe. Ik zag een leeuw, een tijger en een olifant. Ja, maar wat ik wou, dat zag ik niet. De waterbank moet aangelopen en ik schreeuwde, waar is poeselief? Mama, yeah, be me no my money. Me mama, yeah, be me no my money.
ma busu boto. I want to trouble me nego lolo mi pari. Mi mama ya bini mi no mamore. Mi mama ya bini mi no mamore. Oga no wanda isa kini nego lolo mi boto. Abiti weche di sego broko mi baka. Mi mama ya bini mi no mamore. Abi say give you love for in camera mami. Hoy. Mi mama ya bini mi no mamore. Ya bini mi no mamore. I want to bini nego for to mi boto. Ya mi mama ya bini mi no mamore. Mariana me kouru mi gudo. Hoor me dan de klapperen mami. Dit is na 200 graden saka mami, saka Jimmy. Why?